Mark Brijs, 1-2 verlies in eigen huis. Het had ook anders kunnen uiteraard, dat was duidelijk. Veel kansen, veel enerverende momenten ook voor jullie bij heel wat beslissingen. Wat is er nog blijven hangen bij jou na zo'n wedstrijd? Dat er een aantal jongens een probleem heeft met de conditie. Het pijl, de vorm is iets wat weg. Twee, dat wij in de eerste helft ook toch wel 2-3 kansen krijgen waar we op moeten scoren. En dan valt vaak een wedstrijd makkelijker in de plooi. En dan, ja, dan krijg je die doelpunten tegen en inderdaad heel veel irritatiemomenten. Maar dan heb je toch nog alle kansen om, om een wedstrijd gelijk te spelen of zelfs nog te winnen. Dus een enorm irriterende wedstrijd. Je vreest natuurlijk na zo'n winst in de eerste periode, vrees je een soort van decompressie, je wil er tegen vechten, je wil voluit ook voor die tweede periode gaan. Speelt dat toch niet enigszins in die hoofden, denk je, bij spelers, of is dat totaal niet ter zake? Maar ik vond vorige week, kuitweg die 4-0 op Cirkel Brugge, vond ik het totaal niet. Ik vond een heel scherpe trainingsweek, ik zag die opwarming. Maar dan was het scenario plots helemaal tegen. Na 7 minuten kom je dan achter. Krijg je nog die penalty met 10 en dan weet je 2-0 achter met 10 mensen. Dan is het bijna gelopen. Dan vond ik het knap hoe ze de tweede helft hebben kunnen uitspelen. Dat klinkt misschien voor mensen banaal als je 4-0 die wedstrijd wint, maar de tweede helft was goed. En ik denk hier dat met heel veel goesting aan die wedstrijd zijn willen beginnen. Is ook gebeurd. En een doelpuntje brengt dan vaak wat soelaas. En dat is niet gebeurd. En dan is het moeilijk geweest die eerste helft. Met heel veel corners, 7 corners tegen. Juist de sterkte van Leuven. En dan blijft het natuurlijk altijd gevaarlijk. Tweede helft hebben wij veel meer trachten te voetballen. En dan ook met gekoppeld de kansen, 2 penalty fases ook. En genoeg zaken om over te praten, om eens na te bekijken. Maar langs de andere kant blijf je weer met 0 punten achter. Lichtpunt om af te ronden, de comeback van de hele gretige De Jonge. Dat viel meteen op, hè? Ja, Jimmy is veel sneller terug dan wij hadden verwacht. Dus chapeau voor de medische staf. En hij wil absoluut zijn steentje bijdragen. Hij heeft dat veel te weinig kunnen doen en hij wil nu graag zijn steentje bijdragen. Ook Octavio is heel gretig ingevallen. Aan die vallers was het zeker niet vandaag gelegen. Alleen zijn er een aantal duidelijk uit hun vormen. En we kunnen dat iets te weinig opvangen.